de vertegenwoordigers van Bright Alley. Misschien kunnen jullie jezelf even kort introduceren. Yes, Eefje Albers. Ik ben de directeur van Bright Alley en ik heb zelf een onderwijskundige achtergrond. Is dat eigenlijk in de kort? En Jasper Leung, verantwoordelijk voor strategie bij Bright Alley. Mijn achtergrond zit in marketing, heel iets anders weer. Hey. Hetzelfde. Ik zit in marketing natuurlijk. Geweldig. Leuk om je hier te hebben. En Bright Alley, mooie naam ook. Waar staat het voor? Ja, een goede vraag. Waar staat het voor? Eigenlijk betekent het dat wij, wat wij doen is wij brengen medewerkers in beweging. En Bright staat voor een soort van mensen verlichten, verder helpen en daarmee medewerkers helpen te ontwikkelen. En ook daarmee organisaties weer verder helpen. Dus dat eigenlijk in het kort. Ja. Nou, hebben jullie hier ook een prachtige presentatie gegeven met een aantal hapklare cases, waar de hele zaal mee inderdaad meegenomen werd in hoe jullie dat normaal gesproken voor organisaties doen. Jasper, wil jij er eentje uitpikken en even kort uitleggen? Ja, we hadden eentje meegenomen van KLM. Dat ging eigenlijk over safety, maar wel binnen compliance en safety culture. Een beetje parallel aan de culture van compliance. En die case ging over eigenlijk hoe kunnen we mensen beter het laten doen op het gebied van safety. Maar uiteindelijk hebben we gekozen voor een oplossing waar het ging over dilemma's. Dus in je dagelijkse werk, mensen met grondpersoneel, die maken van alles mee. Kan het voordeel van de klant zijn, het voordeel van de maatschappij en het voordeel van safety. Maar dat moet wel bij elkaar komen. En daar hebben we een case van meegenomen. Goed. Nou, focussen jullie echt op de menselijke factor binnen organisaties. Dat is een heel breed domein. Er valt natuurlijk een hoop over te zeggen. Maar ik ben toch ook een beetje benieuwd naar jullie persoonlijke meningen. Wat is integriteit voor jullie? Wat is integriteit? Ja, ik denk dat is denk ik ook wel het punt dat in onze workshop terugkomt. Dus vooral een bepaalde radar hebben voor het goede doen. En dat is niet altijd zo zwart-wit en helemaal in regels uit te drukken of in protocollen. Ik denk dat het vooral heel erg belangrijk is dat je daarin een continue mate van bewustwording hebt. En nadenkt over wat je doet. En als het niet goed voelt, dat je dat uitspreekt en bespreekt. Dat zou wat mij betreft de definitie van integriteit zijn. Ja. Wat is het voor jou? Voor mij zit het heel erg op drijfveren, want je kan het opleggen. Dit is voor ons als organisatie integer. Je mag hopen dat je in de voorkant de mensen aanneemt die erbij passen. Maar ik vind het ook wel interessant te kijken hoe kunnen wij mensen op hun drijfveren stimuleren om het juist te doen. Dus voor de een is dat misschien meer resultaatgerichtheid. Nou ja, waarom zou een integere deal niet veel meer resultaat kunnen opleveren dan een bocht afsnijden? En voor de volgende is het misschien wel meer het sociale aspect. Nou ja, het is ook goed voor andere mensen om het op een juist integere manier te doen. Dus voor mij zit integriteit heel dicht tegen persoonlijke drijfveren aan. Mooi, mooi. Nou, een van de vragen die jullie gesteld hebben in de zaal, even korter de bocht, is integriteit nou iets wat je kunt aanleren of niet? En daar kwamen allemaal verschillende antwoorden uit die zaal. Maar jij zei op een gegeven moment, ja, volgens mij hebben we hier 70% van de deelnemers die denkt, nou, dat valt aan te leren en de rest niet. Hoe zit dat precies en hoe kan je dat meten? Ja, hoe zit dat precies? Ik denk dat het aan te leren, en dat was eigenlijk ook wel de discussie die daarna een beetje op gang kwam, dat het eigenlijk het belangrijkste is dat je die bewustwording, dat je die teweeg brengt, die awareness in het begin. En dat het hem niet zit in dat ik precies de regeltjes kan omdreunen wat er in onze policy staat als bedrijf, maar vooral dat je die mate van awareness aan kan wakkeren. Dus daar waren de mensen uiteindelijk het na de discussie toch wel over eens van ja, daar kun je echt wel wat in doen. En er zullen altijd mensen zijn die misschien dingen met kwade bedoelingen doen en dat is natuurlijk lastig van hoe krijg je die uiteindelijk het rechte pad op, maar de mate van awareness die je kan bewerkstelligen om in ieder geval mensen er bewust mee bezig te laten zijn, dat was eigenlijk al de conclusie, dat kun je in ieder geval wel. Dus vond ik wel een mooie uitkomst van de discussie in de zaal. Ja. En het leuke was ook, jullie hebben echt aangetoond dat het op een speelse inderdaad en interactieve wijze gedaan kan worden. En daar heb je allemaal verschillende technologieën voor. Gamification natuurlijk, om even een term te noemen. Ik sprak ook iemand vanmorgen. Yeah. En om even heel kritisch te zijn, die zei, dat is sterker nog Caroline Raad, de dagvoorzitter van vandaag, die zei, sommige mensen zijn gewoon niet integer. En die krijg je gewoon niet integer. Zelfs met dit soort programma's niet. Hoe zie jij dat? Ja, die moet je niet aannemen dus. Ik denk dat dat echt het. Maar ik denk echt dat het is. En ook bij de case die jullie te zien, een leeuwdeel kregen we mee en in de vooruitmodus. En je houdt altijd een restje over. Ja, ik denk niet, ik heb niet de illusie dat wij er met onze VR-apps en andere oplossingen dat oplossen. En ik denk ook dat die mensen zelf die er werken, dat je echt dat de rotte app zijn die eruit moet werken. Maar ik heb niet de illusie dat je die kan tunen of tweaken of anders kan maken. Dat, nee. Beetje dystopisch, hè? Dat,
Een beetje wel, een beetje wel. Nou vraag ik ook altijd een beetje naar, hoe kijken jullie tegen de driehoek aan van reputatiemanagement, hè, mijn vak, PR, marketing, communicatie, extern vooral, ook intern, maar vooral extern. Integriteit en welzijn in een organisatie. Hoe kijk je daar tegenaan? Misschien begin ik bij jou. Ja, dat mag. Dat is een leuke. Ik heb dit een keer bij de hand gehad. En daar werd gezegd, ja, jullie kunnen alles doen en oplossen. Maar als onze bestuursvoorzitter dronken iemand doodrijdt, ja, dan gaat onze reputatie daarover hebben dan. Maar daar kun je ook achter verschuilen. Hè? Dat is wel lekker makkelijk. Dus eigenlijk alles wat ik doe is overbodig. Waarom zou ik hier aan meedoen? Want ja, ze regelen het maar op topniveau of op marketing, communicatieniveau. Dus ik denk dat het onze taak is om bij die mensen terug te leggen. Je hebt er wel degelijk op die driehoek invloed. Ook de dingen die jij doet. Want je ziet dat de klantmomenten steeds meer een optelsom zijn van. Dus ook jouw kleine stukje in de keten. Dat kwam ook aan bod op het seminar vandaag. Dat steeds meer het keten doorbroken wordt. Zal toch bijdragen in die grote optelsom van hoe is je reputatie, hoe integer ben je en wat voor gedrag wordt erbij. Dus ja. Even. Aanvulling erop. Zo, dat is dan wel succes. Nee, ik denk inderdaad wel dat. Ik denk dat het wel een mooi haakje is van het stuk van de keten. Dat uiteindelijk. En je hebt natuurlijk als medewerker niet op al die. Natuurlijk tot op een zekere mate invloed. Maar ik denk wel het inzicht geven medewerkers. Welke invloed heb je dan? En wat is jouw bijdrage aan het geheel? Dat dat een hele belangrijke is waar wij in onze oplossingen soms ook een bijdrage aan leveren. Dus het stuk ketendenken en het inzien van mijn hele kleine beslissing vandaag de dag. Wat voor impact kan dat in de gehele keten hebben? Misschien niet direct, maar wel indirect. Dat een hele belangrijke is. Dus dat, zo zit ik erin. Aansluitend op wat je nu gezegd hebt. Wat is voor jullie, als jullie alles mogen uitspreken, de grootste inhoudelijke ambitie voor de aankomende tijd? Inhoudelijke ambitie dan op het gebied van risk en compliance of in ons vakgebied? Ik zou zeggen meer in jullie vakgebied, algemeen. Ja. Nee, ik denk de grootste uitdaging bij ons, dat is wel mooi ook waarom we nu vandaag hier staan. Dus wij hebben een soort van twee werelden waar wij ons in begeven. Aan de ene kant natuurlijk meer leren en ontwikkelen en meer de HR-kant van ons vakgebied. Aan de andere kant meer de businesskant en waar de vraagstukken leven. En onze ambitie is ook wel om die twee werelden meer naar elkaar toe te brengen. Dus waar je aan de ene kant natuurlijk mensen hebt die heel veel weten van leren en ontwikkelen en gedrag. En aan de andere kant mensen die een bepaalde businessvraag hebben. Hoe ga je die twee werelden nou naar elkaar toe brengen en daar uiteindelijk elkaar versterken. Dus dat zou, als ik hem zo zou samenvatten, wel een mooie doelstelling zijn. Waar wij in ieder geval graag een bijdrage aan willen leveren. Ja. Jasper, nog een aanvulling? Ja, gaat me horen. Nadenktijd. daarop aanvullend, die business, als we daar meer kunnen praten, dan leeft het iets op. In de zin van, als het een potje geld is, kun je een recurring training maken voor risk compliance. Dan is iets wat geld kost. Terwijl als het dan nog over de business kan doen, dan zal het dus kennelijk zorgen voor een betere toekomst van de organisatie. Dus dat is iets wat veel leuker een gesprek is dat. Daarnaast kwam ook in de zaal een discussie te sprake. Ik zie wel voor me, waar gaat het heen qua volwassenheid van de markt? Hè? Want we hebben case laten zien. Zo'n de cases waar flink wat budget in zat. Waarom? Omdat je dan je ambitieniveau hoog kan leggen. Dus dan gaan we het hebben over maatwerk, per doelgroep specifieke thema's. Gaat veel meer leven bij de medewerkers in je organisatie. En daardoor heeft het ook veel meer effect. Maar ja, er hoort wel een bepaalde volwassenheid bij. En welke organisaties kunnen dat aan? Dus dat is wel iets wat wij zoeken van, joh, hoe ver kunnen we jouw volwassenheid groter maken? Anders dan doen we iets van de plank en kant en klaar. Ja, misschien nog een kleine aanvulling daarop als dat mag, is dat als we het dan hebben ook over die twee linken naar elkaar, dat als je ziet dat het niet meer gaat om een eenmalige interventie, dat waren voorheen vragen van ja, we willen graag een e-learning module waar we een vinkje hebben en dan zijn we er, dat we ook die mindset van het gaat veel meer om dat naar een totaal programma te kijken en over een langere termijn interventies te doen. En dat vind ik heel mooi dat daarmee ook die twee werelden samenkomen. Dat je echt daadwerkelijk die impact gaat zien op de werkvloer. Dus dat, Absoluut. We gaan het allemaal nog volgen. Dank jullie wel. Dank je wel.